Ah, Klipka. Klipka, Klipka. Kom binnen. Dat is een Wall of Fame voor met gouden platen. Agoeie. Goedenavond. Hey. Gezellig. Dus wij aan het eten, jongens. Ja, joh. Heerlijk. Kist Mundo Park misschien nog wel, want ze hier niet een band met de naam Caribbean Stud Connection. Dat sloeg net echt on en er zie je wat minder pit in als nou mijn Mundo Park. Wat ze nog wel de hele tijd doen is eten. Luister naar dit supergeile geluid. Oorspronkelijk komen we uit Sneek en daar zijn we ook ooit een keer begonnen met een bandje. Als En, interview straks begint, moet ik We zijn met z'n 5 begonnen daar. Goed. Dus daar hebben we onze thuisbasis. We zijn ook allemaal opgegroeid. Ik ga jij er in Sand spelen. Dat is nou Yellow House 21. Dus daar zul je mij van kennen, ja. Jij lijkt hier altijd dik in. Ja, jongen, die is ook mooi. Hè? Trek die maar aan. Doe maar. We hebben 2 gitaristen, dus onze muziek hangt vooral samen van de gitaarkoortjes die elkaar heel subtiel afwisselen. Oké. En ja, het is echt... Jongen, dit is een voetbalshirtje. Trek gewoon een jasje aan toen... We maken uptempo muziek. Gewoon, het moet van een leien dakje gaan, het moet lekker doorpompen, mensen moeten kunnen dansen, mensen moeten gewoon... Zoals jullie weten zijn we ooit een keer begonnen als Caribbean Stud Connection een aantal jaren terug. Dit was heel leuk, maar die band op een gegeven moment, het liep niet meer zo lekker. En we dachten, we moeten iets anders, we moeten iets nieuws, een nieuwe richting met de muziek op. En toen zijn de oude bassisten en oude gitaristen uitgegaan. En toen zijn Pieter, eerst Jordi en toen Pieter erbij gekomen. En Ipe is de nieuwe bassist geworden. En toen zijn we ook echt een nieuwe richting uitgegaan. En dat gaat goed. Hoe moet ik zitten? Ja, een beetje relaxed is mij. Ja, Is zo. Ja. En niet in de camera? Nee. Oké. We hebben op Eurosonic gestaan onder andere en op het Freeze Festival. We zijn 3 keer bij 3FM geweest inmiddels, bij Ekdom in de Nacht onder andere. En onze single is er een paar keer gedraaid. Dus dat gaat hartstikke lekker eigenlijk. Ja. En ik bij 3FM zitten dus. Ja, klopt. Hoe komt het ergens uit te lonen? Goed de singles promoten en uiteindelijk werden we gevraagd om daar te kunnen spelen. En hoe zit mijn haar verder? Ja, heel goed. Ja. Nou, hij maakt een clip uit van het nummer Whistle Save Tonight. Ja, klopt. Dat nummer is een combi van 2 nummers. Ja, je zegt het al, van Whistle van Flowrida en Save Tonight van Eagle Eye Cherry. Dat is al een oude nummer. En ze passen eigenlijk heel goed bij elkaar. En daar hebben we een mash-up van gemaakt, zoals het dan mooi heet in het Engels. Dat zijn idee. Ja. Dus, goed, je moet hem gewoon even luisteren natuurlijk. Save tonight and fight the break of dawn come tomorrow I'll be gone. Wie nou maak je? Het viel als hekken die spelen, joh. We hier gewoon een leuke tiert, waar we eigenlijk altijd wel hebben. En in no time hier we er wat leuks van maken. Leuk zo'n cover met zo'n whistle. Maak in Mundo Park de whistle song ik mij een beskuit op in de moule. Tomorrow I'll become. Dat ik je best, toch? Ja, maak je ja. Kijk, het nummer van Flowrida, daar zit heel veel rap in. Ik ben niet echt een gangster rapper, dus ik vond het ook mooier om er gewoon een zangcouplet in te doen. Vandaar. Oké. Ja. Hey, en waarom nou een cover? Ja, ik zal ze even vragen. Nou ja, goed, het is ook leuk om je even van de andere kant te laten zien. Kijk, dit soort dingen moet je natuurlijk niet elke keer doen. Maar het is best leuk om af en toe eventjes een cover te maken. En als je een nummer echt leuk vindt, dan vind ik dat het moet kunnen. Je moet het ook durven, als band. Ben je er klaar voor? Ja. Oké. We spelen binnenkort in Amsterdam, we spelen in Steenwijk, in de Buze. En onze bedoeling is om in februari, maart weer op te gaan nemen. Weer een paar singles op te gaan nemen. Dus
Dat is kortstondig de planning tot nu toe. Nou, ik zou zeggen, vertel eerst maar eens even waar is best en waar is Dust in de band. Ja, ik ben Marcel en ik ben de gitarist van de band. Oké, de accu's leeg.